Colegio de Supervisión Financiero CAFT te recomenda al gobierno para no hacer más proyectos tipo público-private partnership e portem certa consequência indesejável. Esse é o comentário do Instituto aqui que está observando como Aruba está manejando suas finanças públicas. Acaba com o CAFT, está pendiente de presupuesto 2017, que o Master tem déficit de 25 milhões. Está reto, segundo o CAFT, ainda tem exercício para realizar o presupuesto aqui, que o Master chega a estar no 1 de setembro próximo. CAFT está curioso para saber Kiko também tem impacto de apertura de refineria riba presupuesto 2016. O executivo na cabeça de organização está seguro que a operação de SEDGO lo dona tranquilidade com a execução de presupuesto 2016, lo que está dentro de norma. Agora, CAFT a comissão acaba Kiko está retornando com o tempo 2017 riba trajecto para barra het déficit presupuestario. Een doorkijk naar 2017, daar ligt best wel een uitdaging volgend jaar, want Aruba zelf heeft gezegd, het tekort volgend jaar mag niet meer zijn dan 25 miljoen. 0,5% van het inkomen. Dus we gaan van 100, ik rond nu even af, 100 in 2015, 100 in 2016, naar een tekort van 25 volgend jaar. Dat is best een uitdaging, dat is best lastig, maar in de Raad van Ministers hebben we begrepen dat er met man en macht aan gewerkt wordt om dat rond te krijgen. En natuurlijk kan de overeenkomst van Citgo ook zeker helpen, want dan zullen de inkomsten zijn vanuit de lease en vanuit de winstbelasting om dat ook haalbaar te maken, zonder te veel hardship. De colaboração com o está diligente para o presupuesto 2017 chega na CFT para por dar um comentário ribesaki hasta promeco vai Consejo Consultativo. Para agora, CFT te repetir, Aruba está cumprindo com o trajecto que a anunciar para reformar zijn finanzen público. Dus Aruba ligt min of meer op koers voor wat het zelf heeft aangekondigd om die overheidsfinanciën op orde te brengen. En dat is een prestatie van formaat. Daarnaast hebben wij gekeken naar de PPP-projecten. Er is in het verleden veel over gesproken. Er zijn eigenlijk 4 grote PPP-projecten in Aruba. Het ziekenhuis, infragebouw, de Green Boulevard en de Wativos Boulevard. De laatste moet nog een financial close hebben, maar dat zijn de 4 grote projecten. Er is heel veel voor te zeggen om PPP-projecten te hebben. Tegelijkertijd, je moet ze natuurlijk wel vroeg of laat betalen. Ze leggen een enorme claim op de begroting in latere jaren. Je moet beschikbaarheidsvergoedingen betalen en opgeteld voor deze 4 projecten gaat het om hoge bedragen. We hebben daarom de regering van Aruba dringend geadviseerd om een norm aan te brengen, een plafond, en daar niet boven te gaan. O Conselho de CFT está simplesmente considerar que está pondo a responsabilidade no financeiro de projetos na PPP, de escote de geração no futuro e presupuesto no futuro. Het is een advies van ons om een norm neer te leggen van niet meer dan 1,5 à 2% van de collectieve uitgaven. Als je kijkt naar de vergoedingen die nu betaald moeten worden voor deze projecten, zit je daar eigenlijk al licht boven. Dat betekent dat ons advies is om nu te stoppen met PPP-projecten, omdat ze te veel de begroting in de toekomst belasten en daarmee uiteindelijk ook gezonde overheidsfinanciën niet dichterbij brengen, laat ik het zo zeggen. Giovanni Muller, Noticia